Verder la musique. Het feest van de muziek gaat op zaterdag 24 juni voor de 19e keer van start. Dit jaarlijks terugkerend evenement wordt door de Alliance Française georganiseerd in samenwerking met de Franse ambassade. Het doel is zowel lokale als buitenlandse artiesten de gelegenheid te geven hun talenten te ontplooien. Het muziekfestijn vindt plaats te Fort Zeelandia en begint om 5 uur. De president van Alliance Française, Francisca Mulioregio, heeft op een vanmorgen gehouden persconferentie aangegeven dat haar organisatie zich richt op het bij elkaar brengen van de verschillende culturen. In deze dus de Surinaamse en Franse cultuur. Cultuurdiversiteit om bij elkaar te brengen. En dat is een van onze main courses. En daarnaast hebben wij dus de promotie van de Franse taal, die we dus dan het hele jaar door doen. Behalve Fête de la Musique hebben we natuurlijk ook andere culturele activiteiten die we doen. Maar Fête de la Musique is één van onze grootste evenementen die we doen jaarlijks. En ik ben blij dat ik natuurlijk de volle ondersteuning mag hebben gehad van de ambassade, de CTG natuurlijk en la DAC. En ook andere Frans-Guyanese partners die ook hun inzet hebben getoond dit jaar. Hopelijk doen wij het dus dan volgend jaar, zoals we het gewend waren de jaren voorheen, het veel groter te doen, weer een hele straat te bezetten met meer dan één podium. In de line-up van Fête de la Musique zijn er dit jaar meer dan 15 acts met namen als Prins Colony en zoon Little Prince. Warren, een zoekartiest die het afgelopen weekend in Frans-Guyana heeft opgetreden, Max Didi en de welbekende artiest Adika. De Franse ambassadeur Antoine Joly ging op het ontstaan van Fête de la Musique in. 20 years ago, French minister, whose name was Jacques Lang, had the idea to invite all that know how to play music to go in the streets, in the squares, in many places where it is possible to play music and to share with all of us. And since this date, in more than 100 countries, we are doing the Fête de la Musique. The music is a common language. I don't know how to speak Dutch, I don't know very well how to speak English, but we all know how we can do music and we understand all music. And it is very important in this globalized world, we know, that we can share, all of us, with music. Voor de Franse ambassadeur is het belangrijk dat deze activiteit een podium zal bieden aan jonge en bekende artiesten van Suriname en Frans-Guyana. Fête de la Musique wordt ook financieel en technisch ondersteund door de regering van Frans-Guyana. Hiermee wordt volgens haar de culturele integratie op gang gebracht.